getekend. Daar loopt die man nog steeds vrij rond. Ja, wat gaat er door je heen als je dat weet? Dat ze de politie niks gedaan heeft. Het liefst vind ik er zelf op af. Echt. Dat meen ik echt. Ja, dat meen ik echt. Maar je mag toch het recht niet in eigen hand nemen? Nee, maar je zou het onderhand wel gaan doen. Willibrord besluit de man op te sporen. Zijn team heeft slechts anderhalve dag nodig om hem te traceren. Met Ilona's vader Peter stapt hij erop af. Hey, weet je wel wat je mijn dochter hebt aangedaan? Hey, weet je dat wel? Weet je dat wel? Normaal, joh. Vind je dat normaal wat jij gedaan hebt? Luister, waarom heeft hij aan zijn dochter gezeten? Dan ben je toch een viespeut? Luister, waarom doe je zoiets? Luister, luister. Waarom doe je zoiets? Ga je weg. Je kunt rustig antwoord geven. Ga weg. Waarom zit u aan kinderen, kleine kinderen? Ga weg, kleine kinderen. Je hebt ons leven ook kapot gemaakt, van mijn dochter ook, hè? Dat is niet waar. Dat is wel waar. Nu ga weg. Ik ga niet weg. Ga weg alsjeblieft. Nee, ik ga weg. Ga weg alsjeblieft. Kom alsjeblieft, jongens, ga weg. Ik ga weg. Heeft u er spijt van? Ja, heel veel spijt. Ja? Ja. Bied dan nu excuses aan de vader. Excuus. Ja, hier, zeg het in zijn gezicht. Excuus. Hé? Excuus. Met het adres van de man stappen Willibrord en de ouders naar de politie. Nu kunnen ze de verdachte man dus zo oppakken. Goeiedag. Ik heb in mei een aangifte gedaan hier voor dat mijn dochter is meegenomen in een busje. Ja. En tot die tijd is eigenlijk niet gebeurd. Ik heb Willibrord ingeschakeld en binnen anderhalf dag hebben we hem getraceerd. Ja. Ik heb net het adres gegeven waar hij te vinden is. En ik wil eigenlijk dat hij opgepakt moet worden vandaag. Ja, ik kan me voorstellen dat u dat wilt. Maar je begrijpt ook, zeker voor de camera, privacygevoelige onderwerpen is dit. Dat doen we zeker niet aan het publiek. En ik wil jullie daarom ook verwijzen naar, naar Tiel. Okay. Dat is het meneer Versteeg, dat is onze persvoorlichter. Maar kijk, vorige keer is het echtpaar ook al vandoor geweest naar Nijmegen, omdat jullie met de EK bezig waren. En nou ben ik erbij, dus dat gaat niet zomaar dat je weer doorverwijst. Nee. Na standvastig aandringen van Willibrord komt er toch een gesprek met de ouders. Ik zou u graag even alleen willen spreken. Om even kijken hoe die zaken nu voorstaan. Krijg ik alle relevante informatie. Maar ik wil het absoluut niet hebben dat u deze mensen opnieuw in de kou laat staan. Ja? Want dat pak ik absoluut niet als medeburger. Deze manier is gesprekspartner van mij. Ja, nee. Maar jullie hebben hem hun nog een half jaar aan de barst. Ja, is goed. Ja? Kom eens hier. Probeer die rustig te blijven, ja? Ja, en laat u niet afschepen, we gaan niet weg voordat ze hier zijn, oké? Ik hoor... Na een kort gesprek met de politie komen de ouders van Ilona teleurgesteld naar Willibrord. Een beslissing wordt opnieuw uitgesteld. We gaan een telefoontje plegen en rond 2 uur gaat hij mij bellen van of ze hem nou gaan oppakken of niet. Ja, oké. Okay. Nou, rond 2 uur krijg je een telefoontje. Ja, oké. Okay. We wachten wel. Klopt, gestaan. En dan het lang verwachte telefoontje. Maar Peter... Ja, het blijkt een vrij gecompliceerde zaak te zijn, ja. Maar dat had u al aangegeven. Ja. We zijn daar ook driftig mee aan de slag geweest. We hebben, inmiddels hadden wij zelf ook de dader natuurlijk getraceerd. In overleg met justitie wordt een datum gepland dat wij deze meneer aan de tand gaan voelen. En wanneer is dat? Ja, dat kan ik u natuurlijk om tactische redenen niet zeggen. Dus hij wordt nu niet gearresteerd? Op dit moment niet, nee. Nou, ik belachelijk. Wij blijven in ieder geval contact houden. Ja. Dat is de afspraak. Nou, dat is goed. Prima. Oké. En tot dienst. Dag. De politie doet dus helemaal niets. De dader blijft vrij rondlopen en kan zonder enige moeite opnieuw toeslaan. Wat heeft hij nou gezegd? Dat ze hem niet op kan pakken. Alles nog. Waarom zit u aan kleine kinderen? Want dat begrijp ik dus niet als volwassen man. Ik heb niet aan me gezeten. Dat is wel waar. Je hebt niet waar. Zelfs gekust. Niet waar. Zij gaat mij niet kussen. Ja. Ik verloor het niet. Ja, natuurlijk. U weet, de politie heeft u nog steeds niet gevonden. Ja. Wij u wel. Ja. Bent u bereid om naar de politie te gaan om deze affaire af te handelen? Ja, zeker. Ja? Ja. Dus als wij met... Wilt u met ons dan nu meegaan naar de politie? Nee, ik heb nu aan dat de moment. Dingen te bespreken. Ja? Ja. Maar vindt u niet dat u moet laten behandelen? Ja, dan? Ben ik mee bezig. Oké, ik zal het controleren en als het zo is, dan laat ik u gaan, ja? Ja. Dat blijft van kleine kinderen af. Ja, wat is dit? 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 Ja, wat is dit
Ja, het is nu vrijdagavond en heel Trendy Nederland is nu hier in Amsterdam voor een jaarlijkse Playboyfeest. Alle bekende Nederlanders zijn hier zo'n beetje om zich helemaal bloot te geven. En vooral de mooie en sexy Tanja Yes. Ja. Leuk je weer te zien. Zou jij nou in de Playboy in je blote kont durven staan? Ja, durven wel, maar ik zou het niet doen. Nee, waarom niet? Je bent een beetje preuts, hè? Iets meer van mijn buik eerst af, iets meer trainen. Wat heb je? Iets meer van mijn buik af. Eens kijken dan. Ja, dat is zag je het? Nou, Willy Brok, niet zo brutaal. Ja. Hallo. Hey. Zo, zeg, wat zie je er leuk uit. Mag ik even? Ja. Een brutale jongen en een brutale meid. Ben je zwanger? Nee, ik heb gewoon, ik ben zwanger van een dikke drol. Oh, ben jij nog niet gevraagd voor de Playboy? Jawel. Ja? Al twee keer. Oh, en je weigert? Ja, want dan gaat die prijs omhoog, toch? Ah ja, maar zou je het durven? Ik zou het wel durven. Nou, je bent al bijna helemaal uitgekleed voor de Playboy. Maar dan blijkt dat de overige cameraploegen niet geïnteresseerd zijn in de arriverende VIPs, maar meer in Willybrod. Ja, dat is een Playboyfeest, hè? Feest. 16 cameraploegen. Ja, dat heb ik altijd hoor, als ik ergens optreed. Ja. Zelfs Jacques Tancona wil Willybrod live in zijn programma. Willybrod op RTL 5, eindelijk live. Dat is wat hij eigenlijk wilde. Ja, kortom, je bent ervoor. En dan wordt het tijd om het feest binnen te bekijken. Ook daar wordt Willybrod in de watten gelegd. Meer nog dan Playboy-redacteur Mick Boskamp. Je schrijft, je kijkt altijd naar die pornofilms, hè? Die beoordeel je dan? Word je er niet kostziek van? Absoluut. Ja, maar het is... ja gaat er van overheid, staat hier. Maar het is... je zit af en toe. Weet je ook, er zitten best leuke films in. Ik zie ze nooit. Oh ja, die, ja, dat is lekker. Nou ja, behalve die 25 die jij mij per jaar stuurt. Aha, weer een tipje van de sluier van Willybrod's privéleven. En terwijl onze reporter al het aanwezig vrouwelijk schoon een diepte-interview afneemt, loopt hij al snel Patty Brard tegen het lijf. Willybrod weet dat ze ook ooit in de Playboy heeft gestaan en wil weten hoe dat was. Ondertussen wordt er heftig naar Willybrod gelonkt. Maar Patty wil Willybrod helemaal voor zichzelf. Aandacht! Pai zelf en Leon T. Ruiters hebben al voor zijn lens gestaan. En Willybrod wil natuurlijk weten of de fotograaf al dat vrouwelijk schoon kan weerstaan. Ik ben er ook opgewonden van. Nee? We zijn allemaal jaloers op jou, dat je iedere keer die mooie vrouwen mag fotograferen. Ja, maar dat betekent toch niet dat ik er geil op moet worden of zo? Nee. Ja, maar daarom ben je ook een fotograaf. Je zou het niet kunnen. Waarom niet? Je zou een heel andere dingen denken. Ja, dat vrees ik ook. Ja. Het wordt nu wel hoog tijd om naar Tanja Yes te gaan. Maar achter de coulissen komt onze reporter heel wat andere sterren tegen. U bent echt een danseres? Ik ben echt een danseres. Is het dan moeilijk dansen of heeft het weinig om het lijf? Het heeft veel om het lijf, maar ja, het ligt er met elkaar mat voor dansen. Ja, ja. Maar ik vind het gelukkig niet moeilijk. Ja, ja. Het is u op het lijf geschreven. Dat hoop ik. Ja. En terwijl Willybrod beneden de naakte waarheid onthult, krijgt Tanja Yes op het podium uit handen van de hoofdredacteur het eerste exemplaar van haar niets verhullende fotoreportage. En om met haar te praten zoekt Willybrod het hoger op. Ik wou je feliciteren met een enorme mooie reportage. Nou weet iedereen hoe je eruit ziet. Vind je het niet heel nadelig eigenlijk? Nee hoor. Je hebt wel mooie borsten trouwens. Dankjewel. Jongen. Maar je vindt niet vervelend dat je bij de militair tegen de muur hangt? Weet je wat het is? Dan hebben ze ook een verzetje, toch? Natuurlijk wil Willybrod van de hoofdredacteur weten wat hij voor Tanja Yes heeft betaald. Hoeveel heb je dat betaald? 100.000 gulden? Ja, Willybrod is een van de weinige geheimen van Playboy. Misschien dat Tanja het zelf wil verklappen. Hoeveel heb je daarvoor gekregen? Is het ongeveer een ton, klopt dat? Nee. Nog meer? Ja, Willybrod, dat is een prijsje waar je je vingers bij aflicht. Tot zover de week van Willybrod. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende week. Want dan zijn we er uiteraard weer. Tot dan. Is u onrecht aangedaan of staat u wel eens voor gesloten deuren? Neem dan contact op met de week van Willybrod. Sexy mother.